Ja, vandaag is voor ons een fantastisch moment om de universiteit eigenlijk weer academisch te heropenen. De opening van het academisch jaar, dus van het studiejaar, mocht vandaag of deze keer alleen intern. En nu zijn we voor het eerst weer naar buiten gericht. En het was voor ons geweldig dat de minister van Onderwijs voor het eerst aan de universiteit is gekomen. En dat ons hoogleraar uit Nederland hier binnen naar Aruba mochten reizen. Dus voor ons echt een grote feestdag vandaag. En voor de academische ontwikkeling van de universiteit is het heel belangrijk dat we weer versterking, aanvulling hebben door 2 hoogleraren die ons hier intern komen versterken en die echt al jaren een belangrijke bijdrage hebben geleverd voor ons programma voor onderzoek en onderwijs. Nou, vandaag was een hele bijzondere dag. Wij werken al een jaar of 7, mijn collega Mirko Noordegraaf en ik, samen met de Universiteit van Aruba. In eerste instantie ging dat primair over het programma OGM, Organization, Governance and Management, en het versterken daarvan. Maar gaandeweg zijn we met de collega's hier op Aruba meer gaan doen, ook op het terrein van onderzoek en ook op het terrein van publiek debat en training. Allemaal wat te maken heeft met bestuur en leiderschap. En dat heeft ertoe geleid dat wij vorig jaar zijn benoemd als buitengewoon hoogleraar. En dat we vanavond dat mochten bevestigen met onze oratie of entreerede of inaugural address. Dat zijn de woorden daarvoor. Ja, vandaag is de dag van de inaugural addresses van zowel mijzelf, Mirko Noordegraaf, dus als Wieger Bakker, mijn collega. En dat, in het Nederlands is dat oraties. En dat is eigenlijk de start van een formeel professorship. Op zich ben je al benoemd tot professor. Maar de ceremoniële bekrachtiging is dan via een oratie. En dan vertel je richting de gemeenschap, het publiek, waar je leerstoel die je dan hebt, je inhoud die je probeert te versterken, waar die over gaat. Dus het is een soort toonzettend verhaal met inhoud, maar ook heel ceremonieel. Vandaar ook in toga, om die ceremoniële kant te onderstrepen. En dat is buitengewoon plezierig. Ik heb zelf in Utrecht ooit een oratie gehouden, vele jaren geleden. Maar nu opnieuw en hier in Aruba. Het is hartstikke mooi en interessant en volgens mij ook relevant om echt duidelijk te maken dat we verbonden zijn met de opleiding OGM binnen deze mooie universiteit.